Hallo mannen, fijn jullie weer te zien. Hey, ik mis jullie wel hoor, ik mis jullie wel hoor, heel erg. Hoe staat de stand bij jou, met duiven? Ik heb ze gekoppeld. Ik heb de oude duiven heb ik op eieren laten komen, die heb ik overgelegd naar mijn jaarlingen. Die heb ik een paar weken weer gescheiden, mijn oude duiven, 2 jaar oude. En die heb ik sinds een dag of pak een beetje 10 geleden weer bij elkaar gezet. Dus die leggen nu eigenlijk wel de 2e ronde eieren. Maar of dat goed is, ja, ik weet het ook niet. Ja, ik mis wel de spanning van het wegbrengen en inkorven en thuis zien komen. Dat mis je wel, klaar. Ja. We kennen jou natuurlijk wel uit onze vereniging, Groen Olijftak, Richard. Daar ben je nou hoe lang? 2 jaar pas lid, denk ik, hè? Ja, dit wordt het 3e seizoen, hè? Dit wordt het 3e seizoen als we gaan, gaan vliegen, ja. En heb je het... net door je tijd heen. En heb je het ons flink knap lastig al gemaakt, vriend? Ik hoop het eigenlijk nog lastiger te maken, maar ja, wordt moeilijk hoor. Het is een hele sterke vereniging, dus wordt sowieso moeilijk. Wat is eigenlijk nou je hoogtepunt afgelopen seizoen bijvoorbeeld? Afgelopen seizoen? Ja, toch wel de uitslagen van 3 mee 3 draaien, 2 mee 2 draaien. En dat je toch op Barcelona weer dezelfde draait voor vorig jaar. Maar als ik echt kijk, toen ik na mijn handbalperiode stopte met als trainer en me volledig ging leggen op de duiven. En mijn eerste vlucht die ik toen meedeed was Pauw. Had ik er 2 mee, speelde ik gelijk 11e nationaal. Nou, dat is echt wat je nooit vergeet. Dat was wel schrikkend. Het was een hartslag van 500 hoor toen. Mogen wij het even zien? Nou, ik zal er even heen lopen. Ja. Dat zijn de bollen van Marathon Noord. Ik kan zeggen, die doen het nog. Ja, kijk, dit de bollen van Marathon Noord. Nou, dat is 2,5 meter. Dat is een plaat triplex is de oppervlakte. Daar heb ik een rennetje aan gemaakt. Voor de buitenkant. Om het iets te verlengen. Ja, maar zien er goed uit. Leuk. Ja, zien er prima uit. Met mijn oude duiven ben ik veel meer mee bezig dan met mijn jonge duiven. Ja hoor, sluikreclame. Dit is dan de 18e nationaal PPN afgelopen jaar. Even langzaam heen gaan. Oh ja, prachtig zit het erop. Vorig jaar was het eerste op Bergerac, de jaarling. Die was eind september geboren. Duif in. Dat is ook die striklijnen zijn dat. Striklijn, dat betekent van de wegen? Van de wegen, ja. Via Lauw van den Berg, hè, van Belle Kramen. Ja, ja. Nou, dit is dan de asduivenzijde. Ah ja, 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 ja. Ja. De asduif, dat betekent de asduif, nationale asduif, hè? De ZLU asduif, ja, nationale asduif. Over 3 jaar. Ja, ja, klopt. Ja. Nou ja, dit is dan een Katsumal Melonkok. Die heb je nooit gemaakt. Die heb vroeg gezeten op Perpignan, die heb op Barcelona gedraaid. Die mis echt nooit. Dat is de 39, noem ik op het bolletje. Dit is echt een hele mooie naam. Dus eigenlijk, als ik ga kijken qua prestatie, is dit eigenlijk wel mijn beste duif in. Oh, het is echt prijs, joh. Die doffer die komt uit 775. Ja. En de duif in, de 715, die komt uit een dochter 775. Kijk, en de 775 is eigenlijk ook de grootmoeder van de eerste Nationaal Pauw. Bij Jurgen van Amerongen. Ja, ja, ja. Maar je hebt wel een... ik vind het wel dat je, dat je een mooi hok hebt. Een goede... Verluchting, denk ik. Noem eens naar boven iets. Nou ja. Kijk, helemaal open zelfs. Ik heb alles helemaal open. Het oude hok heb ik toen gesloopt. Heb ik dit hok gekocht. Tweedehands hok, voor weinig. Ik heb de kat heb ik omgedraaid weer. Dus ik heb eigenlijk wel voor 90-95% teruggebracht hoe het oude hok ook was. En ik heb hier beneden dan beluchting. Aan de buitenkant de strook. En heb ik daar gaas voor zitten. Oh ja. En ik heb de ramen al een klein stukje open. En mijn hele plafond is open. Ja. Ja, dus daarom zeg ik, verduisteren wordt voor mij een probleem. Dat gaat gewoon een keer ook niet. Nee. Heb je nog veel contact met andere duivenliefhebbers in deze tijd? Ja, ik spreek eigenlijk wel hetzelfde. Oké, dus melken gaat nog steeds door, alleen misschien wat meer op afstand. Ja, ja. Kijk, en van Lauw van den Berg heb ik natuurlijk ook heel veel duiven gekregen. En zeker die striklijnen, die komen wel bij hem vandaan. Nou, ik vond het even leuk, Richard, dat we een kijkje hebben mogen nemen in je duivenhok. En dat we even een gezellig sociaal praatje met elkaar konden hebben.
Nou, succes. Komende tijd. Ik zou ook graag even willen zeggen tegen jou, hou je taai en doe je vader ook zeker even van ons de groeten. Ja, ga ik doen. En dan spreken we elkaar binnenkort weer. Is goed. Oké, jongen. Goed. Doei. Dankjewel. Doei.